Nee, net in uniek. Daar zit geen baby in. Wat is dat? Een beetje smarig, maar spoetsen. Ja, heel vaak door het hennen. Goed zo. Korallen. Want wie zijn jullie? Quinty en Silke. En wat doen jullie? Bij wie? Oh. Oh. Leuk man. Maak maar wat moois van. Peach. Daisy. Mario. Hey. Landy. Mag ik lekker erin gaan? Ja. Deze? Ja. Maar is het in principe ik bij Daisy dan? Oh, was Lau bij Uniek? Nou, maak je maar een vlechtje. Dan jij waar? Kun je het vlechtje, maatje? Nee. Maar wel bij de stuk. Ja, maar dat vind ik een beetje gevaarlijk. Maar dat is wel bij hier langs. Ja, mem komt zo helpen. Normaal zijn er ook waar. Ja, Maar dan met een cap op. ja. Korallen. Pak maar een cap. Ik pak een cap. Sally. Hey. Wunder. Rijntje. Yveske. Hey. Wat kies nou aan taaien? Ik wil een cap pakken. Nou, dan pak zomaar even een cap. Hel maar op. Rezen. Oh, daar even binnen. Oh, is dat beter? Nou, hel maar een cap op. Uniek. Korallen. Oh, is dat lekker? Hey, is dat lekker? Ik zou echt net weten waar dat vet komt.
Vandaag wordt wat jonger. Oh. Die is maar wel een. Kom maar, zeg maar daar. Ja. Moet ik hem lezen niet? Ik. Oh, ik heb wij dan. Goed zo. Wat is dat aan je? Met bijna opgereden. Ja, super jongen. Met een top. Als Mathilde best gaat opgereden. Ja, maar ik geef vet snel hè. Ja. Ga maken. Marie, dit is makkelijk. Net best. Ze krijgt is de veearts nog best. Die het net zo leuk nice verteld door Rising Star. Want Rising Star heeft toch echt wel wobbler. Dat is net te helpen. Dus ik ben nou bedenken dat Rising Star ik inslepen willen met. Want er is gewoon net zo vallen meer mogelijk. Dus ja. Nee. Maar ik weet dus net zo goed wat ik sissen moet. Hey. Kijk maar, weer pech. Altijd pech maar in, dus. Rising Star. En ik heb hier de jaren gekregen dat die wobbler had. En dat is net leuk. Want dat betekent dat hij beter een spuitje herkent. Maar ik probeer eens te leren wat hij heeft. Want hij ligt het hartstikke goed zo. Kom maar. Kom maar.
Nou, meer laat ik dat zien, want ik vind het zielig. Hey. En het ergste vind ik, zelf snapt hij er helemaal niks van. Hij probeert het wel, maar zijn lichaam wel net. Hé jongen. Kom maar. Nee. Dus het gevaar is nou maar hem. Dat stel dat hij schrikt en hij wil springen, dan heeft hij net de volledige controle over zijn beweging. En dan kan hij zomaar op je vallen. Of dat er wat oors gebeurt, dat hij zelf omvalt. Nee. Dus ja, het is gewoon. Kom maar.